Mijn naam is Niek Wetering, 26 jaar, woon nu in Geerdijk, naast Vromshoop. Maar ben op zoek naar een huurwoning in Almelo met mijn vriend Arthur. En ik sta in maart sta ik op nummer 7 voor D66 voor de provincie Overijssel. Wat was je motivatie om je verkiesbaar te stellen voor de provinciale statenverkiezing? Ik kon geen woning vinden. En met mij zoveel meer. Ik kon geen woning vinden in mijn woonplaats, in mijn gemeente, in naburige gemeentes. Gewoon het vinden van een betaalbare woning is heel, heel erg lastig voor mij en voor zoveel anderen. En ja, daar moet toch voor gewaakt worden dat dat beter gaat. Als je gekozen wordt in de provinciale staten, waar ga je dan voor hard maken? Voor de jongeren. Denk aan mijn leeftijd, ik ben zelf 26. Maar ook vooral 10 jaar verder. De 15, 16-jarigen die nu misschien nog weinig merken van het probleem, maar waar het probleem straks echt hun kant op komt als wij niet dingen beter gaan doen. Zijn er volgens jou ook niet-traditionele oplossingen? Nou, niet traditioneel. Ten eerste iets lastigs om natuurlijk te gaan definiëren. Maar ik denk bijvoorbeeld containerbouwwoningen. Het zijn vaak, we hebben gezien in Enschede, bij de studentenwoningen, was dat een hele goede oplossing op een hele korte termijn. En daarnaast zijn die ook modulair opgebouwd, waardoor ze afgebroken kunnen worden en later weer ergens anders neergezet kunnen worden. En dat is toch wel een van de oplossingen, of in ieder geval de richting waarin we moeten gaan denken. Daarnaast is het bouwen op modulaire manier, of containerbouw, vele malen goedkoper. Het kan inderdaad goedkoper zijn in aanschaf, in huur, omwille van de waarde. Maar ja, in hoeverre dat op te schalen is natuurlijk een tweede. Ik denk in ieder geval dat er onderzoek naar gedaan moet worden. Van, is daar een wens naar? Is daar vraag naar? En dat we op die manier toch gerichter moeten gaan kijken naar een oplossing. Zijn er nog andere onderwerpen dan de woningbouw waar je voor gaat inzetten? Ik wil me inzetten op transparantie. Ik heb gemerkt bij mij persoonlijk aan het kanaal, ik woon in Geerdijk, bekend van het probleemkanaal wat lek was, is volgens sommige mensen. Maar nu ook bij het waterwindgebied vlak bij mijn woongebied, waar toch de mensen heel erg argwanend zijn tegenover de overheid. En ja, mensen moeten gewoon meer duidelijker zijn. Zeg wat je aan het doen bent, doe wat je zegt en zo lossen we heel veel op. En daar ga je optimaal voor inzetten. Dat bedoel ik.